Joh, wat is jouw mening over het gras? Zou ik niet doen. Het gras is helemaal kut. Het doet helemaal niks. Hoe kan dat? Het doet helemaal niks. Kan dat? Maar jij moet je op één ding concentreren. Ben je beïnvloed? Nee, ik wil niet... Laat die bal leggen, straks breek je wat. Mart, wat is er met het gras aan de hand? Zeg jij? Wat is er met het Het is gras aan de helemaal hand? kut. Len, ik hoor jou ook schelden, Len. Wat is er aan de Ja, hand? maar dat is de barbecue. Dat ging over de barbecue. Dat is de barbecue. Ja, dat is ook kut zeker. Ja, dat is helemaal kut. Dat is helemaal niks. Ik leef mijn spullen in. Ja. Maar Mart, wanneer ga je dat gras eens een keer voor elkaar maken hier ook? Dat is jouw dingetje, Mart. Je hebt afspraken met de grond, maar dat is allemaal prestigeproject, komt goed, Ik zal dingen. zorgen dat het per morgen alles meegemaaid wordt. En anders gaan we vannacht even Als wat... het morgen niet meegemaaid wordt, komt het niet goed. Nee, anders gaan we morgen Dat gewoon... hoef je niet te regelen, want dat is al Ja, geregeld. weet je wat Precies, het, bij deze heb ik het weer geregeld. weet Mart, je wat het is, maar anders gaan we gewoon even naar het golfveld. Dus scheppen we daar wat van die paar drie weg. Wat bedoel je? Martin rukt die Kijk, blauw ik over hoor- regent het wel. ik hoor hier echt een beetje opmerkingen van jongens die er geen verstand van hebben. Die zelf, Oh ja, bij Tom moet ik nog die zelf nog zo groen als gras zijn. Ja, nou net je precies... Ja, dat moet je niet, Ze zijn zo groen als gras. moeten we niet serieus mee omgaan. Jul, er komt morgen een mooi fotootje in de app. Ga je daar alvast voor voorbereiden? Kijk, Blauwtoog die heeft verstand van een knelkoppelingetje en Jul heeft verstand van een verzekeringetje, maar moet je niet vragen hoe het met dat gras gaat. Hoe is het eigenlijk bij de evenementenverzekering, Jul? Het loopt. Hoe gaat het met onze verkeersbegeleiders, Jules? Lopend. Dat is allemaal voor elkaar. Onze vergunning. Mogen we wel bier drinken? Dus, Ja. ja, jongens, het is over 2 dagen. Hè? Verkeersregel. Hallo, Ja. het is over 2 dagen, jongens, het evenement. Welk argument? Dirk AZ, waar hebben we het over? Vorig jaar hadden we op 10 juli. Toen was het 10 juli. Halen we hem op Dus ik lig redelijk op schema. Maar ja,